Goeiedag. Opnieuw kunnen we terugkijken op een warme lentedag. Nou, je spreekt van warm weer als de temperatuur uitkomt op ten minste 20 graden. Ja, en dat betekent dat de bloesem van deze appel of perenboom, ben je niet helemaal zeker van, in ieder geval flink uitloopt. Ik heb van de week al een aantal keren aangegeven. Je ziet alles gewoon heel mooi verkleuren in de natuur. Maar goed, ze wachten daar ook wel op een slokje water, want het is best wel wat aan de droge kant. Nou, de komende tijd neemt de neerslagkans in ieder geval tijdelijk behoorlijk toe. Nou, als we kijken naar vanavond en naar vannacht, dan blijft het vrijwel overal droog. Er zou een spatje kunnen vallen, daarbij veel bewolking. Temperaturen, ze komen niet lager uit dan een erg zachte 11 of 12 graden. Nou, en vrijdag neemt die neerslagkans al geleidelijk aan wat toe. Af en toe komt het zonnetje tevoorschijn, lang niet meer zoveel zon als de afgelopen tijd. En naarmate de dag vordert neemt ook de kans op een regenbui toe vanuit het zuiden. Temperaturen landinwaarts lokaal nog 20 graden. Naar het westen toe is het wat minder warm en er staat maar weinig wind uit een veranderlijke richting. Nou, zaterdagochtend valt er mogelijk nog een bui. In de middag breekt de zon af en toe door bij een temperatuur al wat lager, 16 graden. Bij een matige wind, die komt dan uit het westen. Zondag, dan kan er af en toe een klein beetje regen gaan vallen of motregen bij een temperatuur van een graad of 18. En dan de maandag, die geeft dan echt de eerste serieuze regen. Dan kan het af en toe stevig doorplensen wanneer een koufront passeert bij temperaturen van een graad of 17. En dan dinsdag zitten we in duidelijk koelere lucht, zeg maar gewoon gevoelig frissere lucht bij temperaturen van 13 graden. Maar goed, die lucht is dan wel een heel stuk schoner dan de laatste tijd. En dan komt ook de zon weer wat vaker tevoorschijn. Ja, tenslotte nog deze foto vanochtend genomen. Maakt u ook mooie foto's? U kunt ze insturen naar het welbekende e-mailadres. Maak er nog een prettige dag van. Heel graag tot morgen.